Hey, in Altweertje hinkt het voor de raam van alle handen geschreven dingetjes en een medaille. Ja, ga stig maar kijken. Ja, ik ga kijken. Dan kon ik vast aanbellen. Oh jongens, wat een weer. Heerlijk, heerlijk. Hallo. Dag mevrouw. Alleen zie ik Ja. aan het embleem. Ja, goed zo. Hi. Kom eens. Hallo. Ik ben Bas. Bas, hallo. Ik ben hier op aan het passen. Ah, u bent op het passen. Ja, moet er zo meteen in naar school brengen. Onze tijger, onze tijger. Ja, ik zie het. Vos. Hè? Heeft de tijger ook een naam? Nee. Nee. En hoe heet jij dan? Hoe hard toch? Kom eens hier. Dat was een tijger die nog niet zo goed kon klimmen. Is weer beter. Ja? Blijven oefenen, tijger. Nee, wij vroegen ons af. Kent u het programma trouwens, onderweg? Ik kijk er niet altijd naar, maar ik ken het wel. U kent het wel. Nou, Kom eens. wij reden hier langs en Ja. wij zagen van alle handen dingetjes voor het raam hangen. Ja. Getekend, geschreven. Daar hing ook een medaille bij. Waar is het voor? Die medaille die voor de raam hangt, Vos. Wat is dat? Die had ik van het hardlopen gekregen. Wil je die laten zien? Wil je hem eens pakken voor ons? Als ik je moet helpen, moet je het even zeggen, hè, Vos? Ja? Hoe heet hij nou precies? Vos. Met de F-O-S. F-O-S. Wat leuk. Komt van zijn Fries, dacht ik. Die kende ik nog niet. Nee. Ik denk dat hij hier ook de enige is. Ja, maar dat maakt Vos. niet uit. Ja, maar dat is een Origineel. leuke naam. Ja, heel origineel. Lukt het, Vos? Ja. Ja, dat komt. Hij had vandaag geen school. Kijk nou toch. Kom eens laten Nou, dan kom eens zien. laten zien. Even kijken waar mijn hond is. Zo dadelijk. Oh, je moet naar de BSO. Ja. Mag ik even kijken? De Kids Run. Super cool. Vertel eens, waar had je dat gelopen? Waar was dat? Bij Kolismakkie. Bij waar? Bij Kolismakkie. Bij Kolismakkie. En waar ligt dat? Dan moet je heel ver rijden en het ligt bij opa en oma en dan moet je nog een beetje verder rijden. Nog een beetje verder als opa en oma wonen. En waar wonen opa en oma in? Oud weer te rijden. Oud? Weer te rijden. Ja, jij woont... Ja, ik woon... Jij woont in Oud, maar opa en oma Sjoerd en Janine, waar wonen die in? Middelaar. Middelaar. En dat bent u. Nee, ik Dat is ben... weer een andere. Ja, ik ben een tante van zijn vader. Ah. Hè? En ik deed vandaag oppassen. Ik doe vandaag oppassen. Hey. En die andere opa en oma wonen helemaal in het noorden van Limburg. Oh. Middelaar. Middelaar, ja, daar komen En wij daar ook wel heeft eens. hij de kidsrun gedaan. Super cool. Hé, hey, Vos, doe je medailles even om. Doe me even om. Ja, natuurlijk. Kijk. Jazeker. Dat is ruig, hè? Hé, hey, Vos, hoe ver heb je moeten rennen? Hoe ver was het? Kom eens, kom. Ik moest niet zo ver, maar de grotere mensen wel. Oké. Maar Want er was ook een kikker die ik zo eng vond. een kikker die je eng vond? Ja, maar geen echte kikker. Oh. Gewoon een kikker in een pak. Oh. En die was daar voor de kidsrun of zo? En die vond je eng? Ja, dan heeft die kikker toch iets niet goed gedaan. Hi. Maar er zat ook een mens in. Oh, dat wist je. Oh, dan was die niet goed verkleed. Dus Ja. je had dat meteen door dat dat geen echte kikker was. Hey. Hey, en hoeveel jaar ben jij? 4. Ben je 4. En dan dadelijk ga je naar de BSO. En wat ga je bij de BSO doen? Kan je nog achter weer verder. En daar is ook buiten. Maar daar zijn ook de kleintjes waar mijn zusje bij is.
Oh, je hebt nog een kleiner zusje? Ja, die is al op de BSO. Oh, die is al hè? daar. En hoe heet jouw kleine zusje? Graven. Raven? Rave. Raven. R-A-A-V-E. Maar Graven zit niet bij de BSO bij mij. Ik zie haar niet, maar ik zie haar wel buiten. Oké. Door het raam. Oh, als je buiten gaat spelen. Want jij zit op de BSO omdat jij al op de basisschool zit. Ja. hè, in groep 1. Ja. Maar de juffrouw was ziek en toen mocht Vos thuis blijven, want er was geen vervanging. Maar ik was na die andere dag Sint Maarten aan het vieren. Ja, Sint Maarten. Heb je ook gevierd, hè? Ja, was dat gisteren? Ben je ook door het dorp gelopen ook met een lampionnetje? Ja. Ja? Heb je ook snoepjes gekregen? Nee. Nee. Alleen soep, maar die vinden ik niet lekker. Maar dat kindje die de soep had gemaakt, heeft Filou. Oké. Oh, dat weet je wel. Ja. Die zit bij mij op school. Hey, en hadden ze ook een hele grote, heel groot vuur? Ja. Ja? En was er een Sint Maarten op een paard? Super cool. Een echte. Ja, natuurlijk een echte. Dat was geen verklede kikker. En vond je Sint Maarten niet eng? Nee, maar de bedelaar had Sint Maarten ook zijn mantel door midden gesneden. Met zijn zwaard. Weet je dat ik dat super, super cool vind dat jij dat nu nog weet? Wat een slim kereltje is dat. Want dat was Sint Maarten, hè? Die vond de mensen die arm waren, vond hij zo zielig dat hij ze gewoon van zijn mantel een stukje gaf, zodat ze het niet koud hadden. Zo is het ervoor. Ik vind Maar dat... die bedelaar woont op straat bij een boom en die slaapt dan in de regen. Ja, erg hè? Dan Ja. heeft hij het koud, hè? Ik vind dat Vos eigenlijk wel een tweede medaille verdiend heeft. Alleen Alleen. voor die En opmerking. ik had ook een chocolademedaille, maar dan achter. Oké. Maar die ligt in middenlaag. Ah. Die ligt bij die opa en oma. Bij opa Janine en Ja. oma Janine en opa Sjoerd. De Ga chocolade. je die nog opeten, die chocolademedaille? Nee, die heb ik al opgegeten, maar er is nog een heel groot stuk over. Oké. Hoe groot was die dan? Helemaal rond. Ja, maar hoe groot? Zo groot? Wow. Hé, maar dat... Ga maar eens bij Vos. Ga maar naar binnen. Maar dat lijkt me geen straf om op te passen. Nee, die houdt me wel bezig. Die houdt me wel bezig. Maar hij had me toch ook... Mama was mee. Mama Naar had Sint ook Maarten? meegewonnen. Ja? Met rennen was mama mee. Oh, met geweest, rennen? hè? Ook met Sint Maarten. Ook met Sint Maarten. Oké. Had mama ook een medaille gekregen? Met Na het rennen? Ja, Ja? maar niet bij het hardlopen, alleen van de chocolademedaille. Oké. Oké. Ja. Ja. Hey, maar u woont in de buurt? Stramprooi. Oké. Ja, daar zijn we net ook geweest. Oké. Hebben we ook een opname gedaan. Oké. Maar ja, maar die stalen niet zo de show zoals Vos dat nou doet. Ja, maar Vos is daar wel een goeie in. In de show stelen. Ja, Ja, maar dat is koppie. een Het is koppie. Hè? Hé, maar ik ben eigenlijk wel benieuwd, want jij zit nu in groep 1, hè? Sinds een paar weken pas. Hè? Hoe vind je het op school, Vos? Leuk. Ja? Wat vind je leuk dan? Planken en de kisten. Oké, en daar kun je daar iets mee bouwen of zo? Ah, Maar een keertje hadden de kindjes wat heel cools gebouwd met wat er bovenop. oké. Een plank. Een plank. En wat kon je daar toen En mee? daar aan de zijkant kisten. Kisten. En daar kon je dan in gaan zetten of zo? Ja, Cool. We hadden wat grotere kindjes die dat hadden gemaakt. ja, maar Filou had die tekende bovenop gezet. Oké. En Nee, wie is Philo? nee, er zat geen teken op bovenop. Oh. Maar alleen bovenop op de hut. Oké.
Heeft u een vaste oppasdag? Nee, Of nee? ik ben de stand-in. Oh, u bent de stand-in? U bent dus de stand-in ben- voor de oppas? Nee, als het nood aan de man is, zoals nu valt er zo'n schoolwagen uit, dan sta ik paraat. Oké. Ja, maar ik heb geen vaste dag, maar ik ben er regelmatig, dus het is wel leuk. Ja. Huh? Hey, en krijgt u nou ook een medaille als u dadelijk hem op school aflevert? Ik denk het wel, hè? Ja? Ik ga niet afleveren. Ik ga niet in de brievenbus. Nee, als je 4 bent, dan pas je daar niet meer in een brievenbus. Hey, en wat er voor het raam hangt, zijn dat allemaal jouw tekeningen en zo? Ik had die ook op school gemaakt, maar van mijn zusje heeft die ook gemaakt. Oké. En die hangt mama dan voor het raam? Ja, daar is mama heel trots op, hè? En Dat jullie terecht. maken.